Hey Spidey. Bjarni. Uniek. Rijntje. Sally en Wonder. Hey. Glendy. En Daisy. Hey. Hey Daisy. Hallo. Moefke. Kom Spidey. Goed zo. Uniek. Rijntje. Wonder en Sally. Hey.
Wunder, Sally, Rijntje en Uniek. Oh. Ken het? Daar moet ik nog even wat op verzinnen. Hey. Ik schrik er een beetje van. Ja. Ja. En de grote net. Nee, Daisy net. Met deze. Uniek. Rijntje. Er ben echt een heel soort miggen. Van Wunder hebben we ik in. Dan hebben wij een oefening nog. Uniek. En Sally. En ik heb nog dit. En dit het Geertje maken. Dit is een natuurlijk middel om miggen te jaaien. Dus ik zal bij Uniek nog een beetje op haar neus doen. Want daar zit ik een heel soort miggen.